Ladies and gentlemen, niemand anders als Mix! Hallo, dus is hij. Ja, kom ik ik kom hier weer on stage. Ja, zo Ik onnoemelijk zei nou zo onlangs, weet je gezien zo in de achtergrond. Dus zie je met je hebt al uitgereikt naar Kawas toe, maar... Yo, hij was in die lockdown en ja. Hij lockdown dingen en dozen, hij lockdown chillings. We zijn in die COVID en dat ik ook boodschappen stuurt. Ja, sorry man, hij had toen ik nog kijk om te survive, verstaan ze. Van hij had toen naar mensen nog. Toen kon ik niet plein. Maar ik zie die mannen maken moves en ik ben zeker trots op jullie en ik is trots op die movements wat die ouwens maken. Ja, maar ik weet, het was hier altijd zo geweest. Je hebt me niet zo lichtelijk verteld van jouw achtergrond. Achtergrond en zo. Want je na een dag kan er niet zo lichtjes aan raken. Nee, dus allemaal van mij kennen, hulle weet waar vanaf ik kom. Sinds nou ik is een broer zo, ik was zelf van niks af. Sinds nou zelf op voor week zo man. In waar jullie vroeger gebleven? Ik is van die strand oorspronkelijk. Oké. Ik is oma oppakken. Hij kan ze zien. Ordentelijkste oma en opa zien, ik ga bouwen. Je dit je opbouwen moet je nice mensen. Zeg van mij, was het altijd zo geweest? Was je altijd op je strijd op neer of was het altijd wat een man? Nee, ik was betrokken bij Kolomgoed man en mijn... Ik kan niet nog zien met dagen, met jaren niet, want nu kom ik eens nog jong. Sinds een paar jaar. Was het tijd wat zij verkeerde besluiten rampokkeren. Ze was betrokken bij rampokkeren zo man. Je was al binnen. Bij je experience, Kolomgoed sinds ze willen nog dieper gaan zo. Maar ook in je leven en zo. Ja, nee. Zeg van mij, wat het jou gaan motiveren om uit je leven uit te komen en zo? Kijk, ik kan al die rip. Sinds nou, maar ik heb gerip zo op straat, in een school en zo. Sinds in die klas zo gerip. Zo, allemaal wat we mij kennen weet, nou, ik rip ook van de kleins af. Sinds nou, maar nog nooit studie of zo. Nou, wat zal jij van jong, like die zei daar buiten kan, wat hulle moet doen om niet die eerste fase van jouw leven wat je gehad hebt en die verkeerde besluiten wat je betrokken was, om niet die, wat was die grootste reden hoekom jy in verkeerde besluiten en verkeerde dingen geval het wat jy net vir jong mense kan advise teen dit om dieselfde te doen wat jy gedoen het hier? Soos ek die rede hoekom ek geval het en hy goed was amper soos almal sê die environment waar jy bly ook sien ze nou. As dat hy goed rondom jou aangaan het, wel is jy moet betrokken raak by die goed debat om te survive sien ze moet jy keuse het like gaat ze betrokken raak by die om te kan survive of gaat ze lei sien ze nou amper so. Maar iets wat ek vir die jong like sê buite kan sê soos Irsa het al gesê het shout out hy speel gesant en voorkones en hy number van jongste sê hy ek gee nie om wie jy is of waar vanaf jy kom nie. Daar laat sy wat sy moet sodat sy kan kom wat sy wil. Daar is more than enough. Ja, my bro. Weg van die verlede af, ons is nou in die hede. Nou wat is daar die toekomst, enige toekomstplannen, enige toekomstfeatures? Ik heb het gezien als ietsje met dingen waarmee je bezig bent. Ja, nou ja, Sklom was groot features op het. Ik heb het zo lichtelijk iets ook gezien. Als je wel in ja, dat is even wit, ja. Oké, hier was oké, ik wil veel iets anders geven. Iets wat mensen, die mensen jou al op een stukje drill gechase. Nee, nog een. Kom ik geef vir jou iets wat mensen nog horen. Alles gewoon ik is op de early 2000s Afrikaans. Inspired met die 50. Koya. Boom bip. Kom ik geef jou drill, EJOM, OJOM. Kom laat mensen zien zij kan. Oké, je kan niet ons laten in de waarheid. Kan ik je waarheid wil geven? Dat ik is een waarheid man. Right. Het is je waarheid. Het is je waarheid, ja. Kijk je, het is je waarheid, ja. Nee, weet, het is je waarheid. Ja, het is je waarheid. Het is je waarheid, waarom? Ja, kijk je. Waarom? Zo jong, ik is de klomkak, ik onthoud toe hulle my aanpak. Hij jong kap met die panga, toe ik terugkom wordt sy kans klap. Steek af met jou manskap, so jy sal net met die pans vat. Maar toe pas sal ek jou aanvat en op, soos 'n slaansak. Ek sak 'n kus toe ek dronk, my oë oopmaak toe ek op die tronk. Toe ek op die hof kom, toe moet ek hoor ek mense getom. Jare ek was op mekaar dom en difficult, net soos 'n som. Gevat aan die nommer toe raak ek bedoel het so dis wat wou kan maar kom. Worry, ek was nog nooit gebruikie, vai kak het ek mosie tyd. Meet me zo focus gedaan of ik smokkel, ik kon toen net die besluit. Ik kon niet zien, het was een mistake. Ik is en het kan niet weer uit. Ik wil niet zeggen dat ik is die spijtie. If I was in 1000 was ik een keer uit. Zo ik vat alles net zoals het komt. Toch zet daar voor ze gebom. Zo hij niet van mij moet zo om. Van ik maak kak als je zo'n kom. Maar ik wil veranderen van ik als je trotsie. Ik wil nou vast kijk samen met mijn motie. Ik wil bouwen na, ik wil trouwen na. Was je alles, het zijn niet geloos. Ik was waar daar willen ze weg. Waar daar ze mis. Waar gesprekken praten hulle slecht. En die is die waarheid, dat is
is no kip. Ik het gedraaid tip, ik het gedraaid zit. Wat nou shopping ik bij Jack. En if you don't like it, say voor check. Die is waarheid, hè? Nou je weet, die is waarheid. Smaak van Saints, die is waarheid. Kijk mijn ways, die is waarheid. Ja, die is waarheid, zei. Die is waarheid, ja. Die is waarheid. Wat ziet, die is waarheid. Spannen wij. Langheid. Staan bij te. Nieuwe muziek is op pad. Jou was actief. Zij socials, jullie hebben boeken, jullie hebben lezen. Die is waar. Ja, die is waarheid.